kandidaten en ze mogen het spits afbieden als onderdeel van een duo. Maar ze zitten natuurlijk al heel wat Jorkes als soloartiesten op de bühne. Hun grote droom kwam uit wie ze de schlagerzitsing bij haar in Simpelveld won. En vandaag gaat ze ons verrassen, want ze heeft wel gekozen voor een hele bijzondere muziekstijl voor vanavond. Het is geen Polonaise, het is geen schunkel, het is geen hoempapa. Nee, het is een echte stevige, vaste lovensrok. Morgen een daverend applaus voor Femke Voldera uit Simpelveld. Ja, Femke, de laatste voorbereidingen weer getroffen en nog even alles goed vastmaken. Ja. Je hebt straks al even op het podium gestaan, hè? Ja. Wie waren het? Heel erg leuk. Het was echt chic. Het publiek toch heel goed met. Ja, maar nou, als Femke Voldera toch weer even alleen op het podium. Ja, maar we kunnen er gewoon net zo'n groot feest van maken. Ja, best te zenuwachtig? Ganz klein beetje, maar het is gezonde spanning. Gezonde spanning. Ja. Wie gaat ze de dag er weer af laten gaan? Ja, ik ga gewoon helemaal rocken met z'n allen. Dus, Ja, is weer een flink rocknummer? Ja. Dus, zie je eens een keer dat ze rock hebt, of niet? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, waarom nou rock? Ik gewoon eens gedaan, als je gewoon geen Polonaise of een schonkel, maar ja, gewoon een stevige rock, dus ja. En dat is gelukt. Dus het is heel wat anders dan wat we straks hebben gezien. Ja. Ik ben erg benieuwd, we gaan ervan genieten. Succes! Ja, heel erg bedankt. En dan gewoon weer naar de volgende artiesten. Want voor het derde jaar brie mogen we weer gewoon genieten
van dit veelzijdige talent uit Elslo. Mag ik een daverend applaus voor Claire uit Elslo. Ja, alweer voor de derde keer sta ze hier in de finale. Ja, dat klopt. Ja, en nog met net zoveel plezier denk ik, of niet? Ja, zeker. Ik vind dat eindelijk chic. Lief het wel even goed spannend of ze die finale gaat halen. Oh, zeker. Dit jaar vond ik het heel erg spannend. Ja, waar de concurrentie hoog? Ja, ik vond wel. Wat voor liedje hebben ze dit jaar? Een liedje. En het gaat over de vastelavond. Maar niet zomaar over de vastelavond. Want de vastelavond, dat is heel erg cool. Ja, wie cool is de vastelavond? Heel erg. Wat is er zo cool aan? Ja, gewoon alles. De spaas wat ze kunnen maken. De muziek en alles eigenlijk. Ik moet gewoon zeggen dat vooral klaar zijn voor de laatste finalist van vanavond. Ja, dat is wel heel chic, maar het is toch ook jammer dat het dadelijk alweer voor een groot deel voorbij is. Maar ja, we gaan door met de laatste kandidaten. En 4 jaar geleden deden ze eigenlijk gewoon eens voor de grap met aan het TVK. Maar eenmaal metgedaan waren ze volledig verkocht. Alleen is er een tijd van komen en een tijd van gaan. En helaas mogen deze dames voor de laatste keer meedoen aan het TVK. En ik kan nog zeggen, dat vingen ze niet leuk. Dat werd de ganse laatste keer, hè? Ja. Ja. En? Wie steekt er dan nee zo? Ja, gewoon het elk jaar hetzelfde. Maar het is toch wel met een ander gevoel dit jaar. En we gaan het echt heel erg missen. Maar dan even over een liedje van vandaag, hè? Ja. Wauw! Volgens mij heeft dat alles met jongens te maken, of niet? Ja, merendeels wel, ja. Wie zit er met die jongens? Ja, ik heb al 2 jaar en een vriend, dus... Oh, dat is wel goed. Ja. En wie dit? Ja, ik ben nog gewoon vrijgezel, dus... Dat moet nog goed komen. Het komt goed, ja, altijd. Maar hebben ze met de vastelovend opgepikt?
Toch ga je de liedje ook over, hè? Nee, ik heb hem niet met de vastelovend opgepikt, nee. Dat niet, maar ik ga wel lekker mee met de vastelovend. Ja. Wordt eigenlijk goed. Voor mij vind ik het leuk, ja. Want ik vind het leuk. Oh, dat zit zo, denk ik. Ja. Wauw, met Suze en Larissa. En volgens mij wordt dit optreden gewoon wauw. Heb je genoten? Heel erg, ja. Goed zo. Mogen we nog één keer een heel groot applaus voor deze twee prachtige dames. Suze en Larissa uit Leumerig en Bor. Dankjewel. Hoi. Ja, en dat waren alweer de laatste finalisten. We hebben ze alle 16 gezien en alle 16 hebben ze een beste beentje voor gezet. Is het genoeg geweest om de jury ervan te overtuigen dat ze uiteindelijk als winnaar uit de bus mogen komen? We zullen het zien. De jury staat op. Gewoon even heel serieus in beraad. En dan komen we zo meteen terug. En dan kunnen we ook het verlossende woord van wij vanavond zich de grote winnaar van het TVK 2015 mogen nemen. Maar ja, daarvoor hebben we natuurlijk even tijd nodig. En gaan we er even tussenuit voor pauze. En zijn we zo weer bij je terug. Tot zo!